Troen, zeg maar troen. Thomas heeft nooit gezien voor hè. Hei! Tule. No ei hakka lonkama. But I think it's in Dortmund, yeah. So yeah, I think a draw, 1-1 or something. Okay. Yeah. You put the bet on that 1-1 draw. I hope. They're gonna stay in the Champions League this winter. Yeah, from Norway. Norway. Norway, yeah. Ah, so if international referee, Norway. FIFA referee. Okay, with Norway. First ball is important. Goed. Ik vind hem ook wel een lelijke voetballer. Hij heeft nog een redelijke techniek bij deze de rest. Hè? Maar geen inzet. Nee, want hij kan opendraaien, daar is echt zoveel ruimte aan die kant. Maar dat is goed. Kijk, hij, die nummer 4, die had volgens mij nu al helemaal aan de linkerkant. Ja, hè? Maar wie is dit? Hij moet nu doorschuiven naar die nummer 9. Ja, ja, precies. En hij heeft die 25 ook. Ja. En die 10 die moet dan ook terug. Sowieso als die bal als een gek naar voren Ja. toe met z'n allen. Hij houdt compact. Ja. Dus als het nog een keer terug ook en zo. Maar nu gaat het zo 40 meter op het... Oh, moet een aankomen zo. Ja. Ja. Ah! Ja! Superlange. Echt nu staan ze. Dat is wat jij speelde. Er staat geen verdediger, geen aanvaller bij hun, maar toch gaan ze met z'n twee blijven staan. Ja. Als één keer, ze moeten eigenlijk Sven centers maken. Dus één keer ervoor gaan staan en één keer erachter. Ja, want wie dekken ze nou? Ja, niks. Oei. Oh. Wat is het nut van deze twee achterin? Extra zekerheidje bouwen. Extra een uurtje. Ze laten wij niet in deel zijn met hun Nee, open. dus je kunt het niet beloven. Vooral als avond kan je het niet beloven. Volgens mij. Dat is echt... nu komt het terug. Dat dan weer wel. Dat is een schot. Oh, niet. Nice shot. See goal peale. Pakistaanse gast of een nieuw gast? Hij is ook Engels of zo. Ja? Die was echt Zo is hij al. Dat is echt... Elke bal was standaard balverlies. Ja. Dat sloeg echt helemaal. Wat staat bij jullie? Maar zelfs hij moet erop lachen joh, op een gegeven moment. No, but these are very rare, which is, yeah, protection. I don't know why, because it's... Oh, because it's better to have close. Hoe zou het niet? Ah, 15 is oké. Laat die jonge gast maar naast ons gaan. Hij zegt toch los. Hij zegt toch los. Huh? Hij zegt toch los. Killer. Dit nou weer. Ja. Ik heb hem al 2 keer gehad. Ja. Dat is een no smoking zijn. Ja? Ja. Hebben jullie hem nog... No smoking zijn uitgezet. Ja? Mark Lubie zei het ook al. Het was een probleem, bekend probleem. Dat is eerder voorgekomen. Ik weet niet, 1,5 jaar geleden of zo. En, Klopt, ja. maar als je hem naar uitzet, is hij weg. Ja, als je no smoking sign op opzet, dan is het weg. Ik zei het al tegen Ago, want hij zei maar, die ziet was Ja, weg met dat. En toen zei hij, ja, het is verspreiden bij de set position. Maar de nummer 10. Dynamic. Stop zo. Bergkamp. Er ook iets. Good play. Birdcamp. Dat zou best kunnen. Ik weet het niet eens meer.
Do you know who played in the striker position at Ajax before the club? Goed. Heeft Morten al gemaakt onder Ajax gespeeld? Die was quite good. Tegen nog één goal van Ook. Maar na daarna 40 meter zo onder het lat of zo. Heel sterk. Maar het 1-1 heel... gaat hij nu naar zijn been. Bro, is ik een warme gara. He is really injured. Kirja ei pane või? Krijgen het välismaan dan, hè? Jaa, England. Kes klinkt direkt, hè? En dan speelt het erin. Me oleme inglise keelt räägime. Nii, Leks, mis sul läks nüüd? Taga. Mis asi? Tuleb siia muu? Lume harju vaatama, kõik kõrged pallid, korra ei näe, eks. Ei ole väga kohal pallid. Toote ära oma võtku, toote ära ja siis teeme. Tõesti. Krõska, jah? Sa ei anna, jah? Aga sükka mees. See nüüd läks küll ilusti. Kijk, we doen het ook. Kijk, we met z'n 4 op elkaar dan. Ja. Die bit en... Ja. Wat bedoel je? Niet zo heel veel problemen. Ik kom maar langs mijn man en zo. Maar... Ja. Ik ga even actie maken hier, man. Ja, het väga te doet. Wel, dit is een... Ja. Ja, dat is zonde. Ik had eigenlijk nog een wedstrijd 10, 15 willen meepakken. Helaas. Nou, we zitten ook nog een keer op het ding organiseren. Weet ik veel, zaalvoetbal of zo. Hier? Ja. Gewoon, weet ik veel, ook een keer binnen trainen zo, zaalvoetbal trainen. Dat is ook wel leuk. Ja, voor mij gaan ze dat ook nog een keer doen in december. Heel lang. Dat komt er goed aan. Nou, kom op. Afmaken, Dit jongen. is hem. Nee. Nou. Dat denk ik wel mooi. Hij maakt het wel goed af deze, hè? Netjes hoor, waar de langs tikt zo. Kat in de pakje, man. Nu gaan wij gewoon uitspelen die wedstrijd. 2-3-0. Rustig. Ik heb nooit voor hem verwacht. Nee, ik denk dat het ook niks hoor. Jola. Kijk dat spelen. Hei, jookse pealt. Kuulsin krõksu või? Aga kus kohas? Trennis või? Selja taha vist. Sealt on nüüd üle. Ja nüüd? Ai! Mere, mis see oli? Vähe sellest, et sa käega maha võtsid, sa olid siukse pussu ka veel või?
nii, et lõppeni vastu. Oi, nii. Kes tuleb? Ma kukkusin jala peale, võtsin selga nii ohtu. Vaatab üle kohe. Minu pärast on see. Üle hommikul veel üks, et ma Riiga sealt ütleme lennujaama ja tõesti Berliini. Miks siukse lennuga? Mis asi see siuke on? Ma ei tea, ma maale too otsustasin, siis minema sealt. Tallinnast minema Hannoveri veel kiirrongiga. Siis käima 4 tundi näitustel, siis sõitma uuesti rongiga. Võta vasak käär praegu. Go. Already tired, eh? Ei! Väga hea Oll! Sooja peale. Plaadid, kõik särki-värki. Käis latis või? See me otsustasime, et see on Perets. 20 aasta pärast, kui ta on Bangkokis normaalselt päikestatud, on vastik täpselt Peretsi näoga. Kes see? See kuradi kohtunud, täpselt Peretsi näoga. Perets isa on näoga kohtunud. See on väiksem ka. Äär kinni, Umar! Äär kinni! Pulsi koondisi klaari! Lükkas sööd! Upa! Jumal küll! Kuule, Umar, sai! Väga hakka. Pane pika, Ollu! Kuidas te kutsi? Üks joob 2 korda põrgatud ja palju. Selge. Kes seal on? Ei tea. Ta on jumala hästi näinud. Ta on Presuuse ka mingi. Ei, las olla. Saab kodusid midagi vaadata. Mis mul seal vaadata on, seda pruuni plekki või? Saab siin saaks palgad ka lasta, tõmba kohe järele tervist. Sõrade, ma tuli 14 palli karva. Me lugesime, mitu põrget suudab pall kastist teha. Lõpp on ikka väga putsi. Ükselt harjub puhtaks! 4 põrget. Ei, pigem Märt, kõik harjusid puhtaks ja valged mängisid. Hästi.